Hij draait net. De droefie wie eigenlijk van, nou, wij willen toch wat doen voor de vrouw. Het klinkt misschien heel ideaal, maar dat is wel de beginwest. En ja, ik kan nog wel zeggen, wij zijn fossielvrij, we gaan 0 op de meter. En nou, dat is toch een voorbeeld voor de orde, zou je zeggen. We rennen nu even naar de spelletshuttle, dit is hoe verwarming matten en daar hebben we warm water van krijgen. Nou, hier zijn we dan in het hart van ons energiecentrum. En die pelletshuttle die maakt dus ons buffervet verwarmen. En dat buffervet zorgt er dan weer voor dat wij warmte in huis hebben en dat wij warm water hebben. Alle huizen in Friesland kennen van het gas. Dat was vroeger natuurlijk extra. Hè. Toen was er helemaal geen gas. Dus dat kennen we ook. Alleen nog, we moeten natuurlijk eerst onze maatregelen nemen. Isoleren, energie besparen. Ja, we hadden er meestal allen enorm van profiteerd en we profiteren zelfs nu nog van. Alleen we moeten wel weten van jongens, het moet nou wel oors. Want ja, wat er gebeurt, ja, dat is vreselijk. Maar ja, we hadden